Naar onze nieuwsdienst verneemt, heeft minister Sergio Akinboto van Natuurlijke Hulpbronnen vandaag de kleine goudmijnwerkers van Balingsula ontvangen voor een gesprek. Beide partijen willen echter niets kwijt over deze bespreking, omdat naar zeggen van de onderdirecteur van het ministerie, Valerie Revos-Lalji, er een persstilte is ingelast. De nieuwsdienst begrijpt dit standpunt niet. Ook omdat de ondernemer Narpat Bisumbar van Boss Enterprises stellig beweert dat het hier om illegalen gaat die zijn bedrijfseigendommen hebben vernietigd en zijn werknemers hebben mishandeld. Eerder is het ons ook niet gelukt de NH-minister te spreken te krijgen omdat hij niet reageert op verzoeken. Feit is dat het bedrijfsterrein van Boss Enterprises nog niet is vrijgegeven, omdat de jongeren en ouderen van Balingsula nog steeds vinden dat de mijn in hun gemeenschapsbos gevestigd is en ze al zodanig het recht hebben om ook daar activiteiten te ontplooien.